Welkom bij deel 2 over het effectief feedback geven. Ik ben Roos Hanemeijer, fysiotherapeut en sportcoach. In de vorige video zijn we gaan focussen op het vragen naar het proces bij een sporter. Daarbij had ik al verteld dat je maximaal 3 vragen moet stellen en daarna feedback moet geven. Ik had ook uitgelegd dat er verschillende soorten vragen zijn, namelijk gericht op proces, gericht op emotie en gericht op kwaliteiten van de sporter. In deze video sta ik stil bij hoe je dan het beste feedback kan geven. Als je effectief feedback wil geven, moet je de volgende 3 dingen onthouden. Wees kort en bondig, specifiek en positief. Deze ga ik nog stuk voor stuk toelichten. Door je feedback kort en bondig te houden, is de kans groter dat de feedback ook aankomt. Want als je te veel informatie geeft, dan slaat de sporter dat niet op. Kies dus 1 ding of maximaal 2 dingen waar je op gaat focussen met het geven van feedback. Je kiest dus een hoofdfocus. En mijn advies zou zijn om te kiezen voor de oorzaak van de verstoring. Dat je dat kiest, waardoor alle andere dingen waar je eigenlijk ook feedback op zou willen geven, vanzelf veranderen. Een voorbeeld. Laten we kijken naar de foto. Dit is een landing uit de sprong, waarbij ik vind dat haar gewicht veel te veel op haar tenen zit. Daarbij zijn de armen te ver naar achter, de hoofd is te ver naar voren. Ik kan dit allemaal gaan corrigeren, of ik kan me concentreren op het hoofdoorzaak waarom ze zo ver naar voren landt. En als feedback geven, land meer boven het midden van je voeten. Je landt nu boven je tenen, probeer in je landing meer in het midden van je voeten te blijven met je balanspunt. Door je feedback specifiek te maken, weet de sporter wat hij moet doen en hoe die beter kan worden. Ik ga 3 voorbeelden geven aan de hand van deze foto. De eerste is het focuspunt. Bijvoorbeeld, blijf op de bal letten die je in je handen hebt, dat hij stil blijft en op zijn plek blijft. Op die manier weet de sporter waar hij op moet focussen om zichzelf te verbeteren. En het is kort en bondig. Ik kan ook kiezen om feedback te geven op de uitvoering. Bijvoorbeeld, strek je linkerknie meer door. Ook dan weet de sporter precies wat hij moet veranderen. En ik kan ook nog een observatie maken in het gedrag. Namelijk, ik zie dat je strak voor je uitkijkt, wat mij het idee geeft dat je heel erg aan het concentreren bent. Dat vind ik goed om te zien. Maar probeer het ook eens zonder die concentratie, of het je dan nog steeds lukt. Dan geef je ook de sporter gelijk een nieuwe uitdaging mee. Wat ook heel belangrijk is om je feedback positief te brengen. Wetenschap laat zien dat hij dan veel beter aankomt dan als je dat negatief brengt. Ik heb dat nog verder onderbouwd in mijn video Coachen met Succes. Ik neem deze stappen nog eens door aan de hand van een praktijkvoorbeeld. Stel de jongen op de foto is een basketballer die een lay-up aan het oefenen is, maar de bal wil maar niet in de basket. Ik ga maximaal 3 vragen aan hem stellen. Wat voel je? Ik ben boos, geeft hij aan. Is dat helpend? Ja, want daar krijg ik meer energie van en dan spring ik hoger. Wat helpt niet, is mijn volgende vraag, dat die bal niet in die basket gaat. Ik heb nu maximaal 3 vragen gesteld, dus het is tijd voor wat feedback. Ik geef hem de volgende feedback. Ik zie een sterke focus in je ogen en veel energie in het bewegen. Daarmee bevestig ik eigenlijk wat hij zelf zegt. Ook zie ik veel spierspanning. Deze spanning lijkt net te hoog te zijn voor jouw doel. Hiermee geef ik dus specifieke feedback dat ik denk dat hij inderdaad energie krijgt door zijn boosheid, maar ook veel spierspanning. En dat hij mogelijk door de spierspanning zijn doel niet kan halen, namelijk de bal in de basket. Na de feedback ga ik weer verder met het stellen van vragen. De vraag die ik hem stel is de volgende. Kan je de spierspanning of boosheid zo verlagen dat je energie en focus niet verliest, want dat is iets positiefs, maar wel je doel behaalt? Hij denkt even na. En vervolgens zegt hij, misschien kan ik een keer diep ademhalen, zodat als ik de lay-up maak, dat ik wel focus op het vierkantje waar de bal in moet. Ik kies ervoor om niet nog een vraag te stellen, want ik vind dit een heel goed antwoord. Dus ik geef hem gelijk feedback. En ik zeg, dat klinkt als een goed plan. Wil je nog meer weten over het geven van feedback of het geven van trainingen? Lees dan een van deze 2 boeken of abonneer op ons YouTube kanaal Effectief Sporten. Bedankt voor het kijken en veel succes met trainen.